Wist je dat 78% van de mannen boven de 60 jaar te maken heeft met intimiteitsproblemen, maar slechts 12% de 3 tropische vruchten kent, die hun liefdesleven voldig kunnen revolutioneren, zonder dure medicinen of ingrepen. Wat ik vandaag ga ontholen, kan je schokken. Gedurende mijn meer dan 20 jaar, als uroloog gespecialiseerd in mannelijke gezondheid en veroudering, heb ik ontdekt dat de natuur krachtige geheimen herbergt, die de farmaceutische industrie liever verborgen houdt. 3 gewone vruchten die je waarschijnlijk al tientallen keren hebt gegeten, hebben het vermogen om de mannelijke intimiteit na de 60 radicaal te veranderen. Ik ben een gespecialiseerde geriatrie-uroloog, en vandaag deel ik wetenschappelijke ontdekkingen, die het leven van honderden van mijn patiënten hebben veranderd. Bereid je voor op een leerzame reis, die je intimiteit en zelfvertrouwen kan revolutioneren. Regeer met 1, als je klaar bent om deze geheimen van de natuur te ontdekken. Voordat we beginnen, moet ik je op iets dringend wijzen. Elke dag dat je zonder deze kennis blijft, blijven duizenden Nederlandse mannen in stilte lijden, in de veronderstelling dat verlies van intimiteit een onvermijdelijk gevolg van veroudering is. Maar dat is niet waar. Laat me het verhaal vertellen van Jan, 60 jaar gepensioneerd uit een dorpje in Noord-Brabant. Bijna 10 jaar lang geloofde hij dat zijn intieme leven voorbij was. Getrouwd met Maria al 40 jaar begon Jan intieme momenten te vermijden, smoesjes te verzinnen en zich emotioneel van zijn vrouw af te keren. Frustratie beheerste hun relatie en Maria begon te vermoeden dat hij haar niet meer lief had. Jan kwam wanhopig bij me. Hij had verschillende medicijnen geprobeerd, maar de bijwerkingen waren vreselijk: hevige hoofdpijn, hartproblemen, algemeen onwelzijn. Hij was ervan overtuigd dat hij de rest van zijn leven zonder intimiteit zou moeten leven. Toen ontdekte ik iets verrassends in zijn bloedonderzoek. Jan's stikstofoxidegehalte was extreem laag. Stikstofoxide is essentieel voor de bloedsomloop en dus voor de erectie. Maar hier is het geheim: bepaalde tropische vruchten zijn natuurlijke fabrieken van stoffen, die de productie van stikstofoxide in het mannelijke lichaam stimuleren. Ik adviseerde Jan om deze 3 specifieke vruchten dagelijks aan zijn voeding toe te voegen. Binnen 30 dagen waren de resultaten indrukwekkend. Niet alleen zijn erectie verbeterde drastisch, maar ook zijn algemene energie, humeur en zelfs zijn bloeddruk normaliseerden zich. Als je dit verrast, wacht dan maar tot je hoort wat er nog komt. De eerste fatale fout: watermeloen als natuurlijk medicijn negeren. De eerste vrucht die de mannelijke intimiteit revolutioneert, is een van de meest onderschatte: de watermeloen. Maar let op, ik heb het niet alleen over het eten van een paar plakken in de zomer. Er is een specifieke en wetenschappelijk bewezen manier om watermeloen te consumeren, die de effecten versterkt. Laat me je vertellen over Piet, 60 jaar gepensioneerd ingenieur uit Amsterdam. Piet was altijd een actieve man, zwom 3 keer per week, en hield een dieet dat hij als gezond beschouwde. 2 jaar geleden merkte hij echter dat zijn intieme prestaties niet meer hetzelfde waren. Aanvankelijk schreef Piet dit toe aan de stress van zijn recente pensioen en veranderingen in zijn routine, maar het probleem bleef aanhouden en verslechterde geleidelijk. Zijn vrouw Annie merkte dat hij geïrriteerder, angstiger was en gesprekken over intimiteit vermeed. Hun 35-jarige huwelijk kreeg te kampen met problemen. Toen Piet bij me kwam, bekende hij dat hij online had gezocht naar medicijnen tegen erectiestoornissen, maar bang was voor de bijwerkingen, vooral omdat er in zijn familie een voorgeschiedenis van hartproblemen was. Tijdens het consult ontdekte ik een interessant detail. Piet hield van watermeloen, maar at alleen rode vruchtvlees, waarbij hij het witte bij de schil volledig weggooide. Dat was de eerste fout die ik identificeerde. De moderne wetenschap heeft ontdekt dat het witte deel van de watermeloen, het albedo genoemd, rijk is aan citrulline, een aminozuur dat het lichaam omzet in arginine en vervolgens in stikstofoxide.
Stikstofoxide is dezelfde stof die medicijnen tegen erectiestoornissen en proberen te stimuleren, maar dan op een natuurlijke manier en zonder bijwerkingen. Ik adviseer de Piet om niet alleen het rode vruchtvlees te eten, maar ook stukjes van het witte deel toe te voegen aan een speciaal sap dat ik mijn patiënten voorschrijf. Het recept is eenvoudig: voortouw dat watermeloen vruchtvlees, vruchtekroon van het witte deel, een halve citroen en dat water. Dit sap moet elke ochtend nuchter worden gedronken. Binnen 3 weken meldde Piet significante verbeteringen, niet alleen in zijn erectie, maar ook in zijn algemene energie en slaapkwaliteit. Annie merkte dat haar man aanhankelijker en zelfverzekerder was. Het meest indrukwekkende was dat na 3 maanden behandeling de onderzoeken van Piet een verbetering van de algemene bloedsomloop lieten zien. Maar er zit een nog krachtiger geheim in de tweede vrucht, en wat ik nu ga onthullen kan je leven voor altijd veranderen. De tweede verwoestende fout, de verborgen kracht van de passievrucht onderschatten. De tweede verborgen kracht van de passievrucht onderschatten. De tweede tropische vrucht die het intieme leven van mannen kan transformeren, is de passievrucht, maar niet zoals je denkt. Jarenlang associeerden mensen passievrucht alleen met kalmerende eigenschappen, maar recent onderzoek heeft een buitengewoon geheim over de zaden onthuld. Het verhaal van Robert, 60 jaar gepensioneerde handelaar uit Rotterdam, illustreert dit punt perfect. Robert stond in zijn familie altijd bekend als het hoofd van de familie en sterke resolute man die alle problemen oploste. Maar op zijn leeftijd veranderde drastisch iets in zijn leven. Robert begon niet alleen erectieproblemen te krijgen, maar ook een significante daling van zijn libido. Hij die altijd aanhankelijk en romantisch was tegenover zijn vrouw, Marleen, werd afstandelijk en prikkelbaar. De situatie verslechterde toen Robert sociale gelegenheden, familiefeesten en zelfs intieme gesprekken met zijn vrouw begon te vermijden. Marleen, bezorgd, stelde voor om medische hulp te zoeken, maar Robert weigerde, bewerend dat het ouderdom was en dat er geen oplossing was. Mannelijke trots belette hem om passende behandeling te zoeken. Tijdens een routinecontrole voor het verlengen van zijn rijbewijs zocht Robert mee uiteindelijk op nadat de keuringsarts enkele circulatieproblemen had vastgesteld en een urologische controle had aanbevolen. Bij Roberts onderzoeken constateerde ik extreem lage testosteronniveaus en problemen met de perifere circulatie, maar wat mij het meest opviel was zijn uiterst arme voeding, arm aan antioxidanten en verbindingen die de natuurlijke hormoonproductie stimuleren. Toen introduceerde ik het tweede geheim: passievruchtzaden zijn rijk aan pizzatanol, een bioactieve verbinding die de testosteronproductie op natuurlijke wijze stimuleert en de bloedcirculatie in de mannelijke geslachtsorganen verbetert. De aanwijzingen die ik Robert gaf waren specifiek: dagelijks een etelpijl gemalen passievruchtzaden consumeren, gemengd met biologische honing. Daarnaast moest 2 keer per week het sap van het vruchtvlees worden geconsumeerd, altijd vers en zonder toegevoegde suiker. Robert was sceptisch, maar besloot de aanwijzingen op te volgen omdat hij niets te verliezen had. Wat er de volgende maanden gebeurde was indrukwekkend. Na 6 weken meldde Robert dat zijn energie terug was. Na 2 maanden keerde zijn libido geleidelijk terug. Na 3 maanden was zijn erectiele functie volledig genormaliseerd. Maar het belangrijkste was de emotionele impact. Robert voelde zich weer een man, herwon zijn zelfvertrouwen en zijn relatie met Marleen bloeide weer op. Ze gingen weer daten, reizen en van het leven genieten als een verliefd stel. Reageer met passievrucht als je op de voordelen van deze ontdekking in je leven voorstelt. Het wetenschappelijke geheim achter de passievrucht zit hem in de unieke combinatie van bioactieve verbindingen die zowel in het vruchtvlees als in de zaden aanwezig zijn.
Terwijl het vruchtvlees vitamine B-complex levert, essentieel voor het zenuwstelsel en de energieproductie, bevatten de zaden essentiële vetzuren en antioxidanten die chronische ontstekingen bestrijden. Een van de belangrijkste oorzaken van erectiestoornissen bij oudere mannen. Maar maak je klaar, want het derde fruit is nog verrassender en kan de gamechanger zijn die je zocht. De derde cruciale fout. Het onderschatten van de ancestrale kracht van de Surinaamse kers. Het derde tropische fruit, dat de mannelijke intieme gezondheid kan revolutioneren, is een van de minst bekende, maar misschien wel de krachtigste, de Surinaamse kers. Dit kleine rode vruchtje, vaak te vinden in Nederlandse tuinen, bewaart geheimen die onze inheemse voorouders al eeuwenlang kennen. De transformatie van Jozef, 60 jaar gepensioneerde boer uit Noord-Brabant, met dit fruit was gewoonweg buitengewoon. Jozef had op zijn 66 een lichte hartaanval gehad en leefde sindsdien in constante angst voor lichamelijke inspanning, inclusief seksuele activiteit. Zijn vrouw Conceição respecteerde deze angst, maar beiden misten de intimiteit die hun 40-jarig huwelijk altijd had gekenmerkt. Jozef zocht me niet op vanwege erectieproblemen, maar op aanraden van de cardioloog, die een urologische controle voorstelde als onderdeel van de behandeling na de hartaanval. Tijdens het consult ontdekte ik dat Jozef een ernstige angst had ontwikkeld met betrekking tot seksuele prestaties, wat eventuele fysieke problemen nog verergerde. De onderzoeken wezen uit dat, hoewel zijn hart zich goed herstelde, Jozef algemene circulatieproblemen en lage niveaus van antioxidanten in zijn bloed had. Zijn voeding, typering voor het platteland, was rijk aan koolhydraten en arm aan versfruit. Toen introduceerde ik de Surinaamse kers in zijn voedingspatroon, maar niet op welke manier dan ook. De Surinaamse kers moet heel worden gezeten, inclusief het zaad, dat langzaam moet worden gekauwd. Daarnaast raadde ik een speciale thee aangemaakt van de bladeren van de Surinaamse kers, rijk aan tannines en flavonoïden. De specifieke aanwijzingen voor Jozef waren 5 verse Surinaamse kersens morgens, goed kauwen op de zaden, en een kop thee van de bladeren middags. Daarnaast raadde ik aan om een pasta te maken van de rijpe Surinaamse kersen en honing, een eetlepel te consumeren voor de belangrijkste maaltijden. Na slechts een maand meldde Jozef een aanzienlijke verbetering van zijn algehele conditie. Zijn bloeddruk stabiliseerde zich, en hij begon zich fysiek zekerder te voelen. Na 2 maanden vertrouwde Jozef me toe dat hij de intimiteit met Conceição had hervat, zonder angsten of zorgen. Het meest indrukwekkende was dat na 6 maanden behandeling, de onderzoeken van Jozef een buitengewone verbetering lieten zien in alle markers van cardiovasculaire gezondheid. Zijn cardioloog was verrast door de vooruitgang en verlaagde de hartmedicatie aanzienlijk. En nu laat ik je zien waarom de Surinaamse kers zo bijzonder is voor de mannelijke gezondheid. De Surinaamse kers bevat een uitzonderlijke concentratie lycopene, dezelfde antioxidant die voorkomt in tomaten, maar in veel hogere hoeveelheden. Lycopene heeft het unieke vermogen om de endothelfunctie te verbeteren, dus het vermogen van de bloedvaten om zich naar behoren te verwijden. Dit is essentieel voor de erectie, die direct afhankelijk is van een adequate bloedstroom. Bovendien bevatten de zaden van de Surinaamse kers unieke verbindingen, die de natuurlijke productie van stikstofoxide efficiënter stimuleren dan welk synthetisch medicijn dan ook. De thee van de bladeren levert op zijn beurt tannines, die de bloedvaten versterken en de algemene cardiovasculaire weerstand verbeteren. Maar er is iets nog belangrijkers dat ik met je moet delen, en dit kan het verschil maken dat je zocht. Op dit moment moet ik een pauze in ons wetenschappelijke gesprek nemen voor iets heel belangrijks. Als je tot hier bent gekomen, dan geef je echt om je gezondheid en kwaliteit van leven. Ik merk dat je op zoek bent naar natuurlijke oplossingen, die gebaseerd zijn op wetenschappelijke bewijzen.
Daarom wil ik je een speciale uitnodiging doen. Abonneer je op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen, want ik publiceer wekelijks exclusieve content over mannelijke gezondheid, langer leven en natuurlijke behandelingen die je leven kunnen veranderen. Veel van de informatie die ik hier deel is nergens anders op internet in het Nederlands beschikbaar. Volgende week bijvoorbeeld zal ik de 5 oefeningen van 4 minuten die de testosteron op natuurlijke wijze verhogen, naar je seksie onthullen, en de week daarna hebben we een exclusieve video over het 30 dagen protocol om andropauze op natuurlijke wijze om te keren. Dit zijn content die ik heb ontwikkeld op basis van meer dan 40 jaar klinische ervaring en wetenschappelijk onderzoek. Klik nu op de aanmeldknop, activeer het belletje, want je wilt deze informatie echt niet missen. Deze informatie kan letterlijk jaren aan gezondheid en vitaliteit aan je leven toevoegen. Laten we verder gaan met nog krachtigere geheimen. De 4e gevaarlijke fout: fruit op het verkeerde moment eten. Een van de meest voorkomende fouten die ik bij mijn patiënten zie, is het consumeren van dit krachtige fruit op het verkeerde moment. Dit kan de effectiviteit drastisch verminderen of zelfs ongewenste effecten veroorzaken. Het verhaal van Jan, 60 jaar gepensioneerd advocaat uit Den Haag, illustreert deze situatie perfect. Jan volgde mijn aanwijzingen over het eten van watermelon, passievrucht en Surinaamse kersen nauwgezet, maar zag in de eerste weken geen resultaat. Hij was gefrustreerd en begon te twijfelen aan de effectiviteit van de natuurlijke behandeling. Tijdens een terugkomconsult ontdekte ik dat Jan al het fruits avonds na het avondeten at in de veronderstelling dat dit een gezond dessert zou zijn. Dit was een cruciale fout die de hele behandeling saboteerde. Het eten van fruit rijk aan fructose 's nachts kan de slaap verstoren en de natuurlijke hormoonproductie tijdens de nacht verhinderen. Bovendien vermindert het nachtelijke spijsverteringsproces de opname van essentiële bioactieve verbindingen aanzienlijk. Ik paste Jans protocol volledig aan. De watermelon moest ochtends nuchter worden gegeten, wanneer het lichaam het meest ontvankelijk is voor de opname van citrulline. De passievrucht, vanwege de kalmerende eigenschappen, moest tussen 15.0 en 16.0 uur worden gegeten. De Surinaamse kersen moesten 30 minuten voor de lunch worden gegeten, wanneer het metabolisme het meest actief is. Binnen 2 weken met het nieuwe protocol begon Jan significante veranderingen te merken. Zijn ochtendenergie verbeterde drastisch, de kwaliteit van zijn slaap werd dieper en herstellender en geleidelijk aan begon zijn erectiele functie zich te normaliseren. Als jij deze fout met de tijd maakt, wacht dan tot je het volgende geheim ontdekt, dat de resultaten nog verder kan versterken. De 5e fatale fout: synergetische combinaties negeren. Veel mannen maken de fout om dit fruit geïsoleerd te consumeren, zonder te begrijpen dat bepaalde combinaties de gunstige effecten exponentieel kunnen versterken. Piet, 96 jaar gepensioneerd metaalbewerker uit Eindhoven, at religieus de 3 vruchten, maar de resultaten waren traag en inconsistent. Hij was ongeveer 30% verbeterd in 3 maanden, wat goed was, maar niet het buitengewone resultaat dat ik voor zijn specifieke geval verwachtte. Na analyse van Piet's profiel ontwikkelde ik een specifieke synergetische formule. In ochtendsmoothie die watermelon, passievrucht en Surinaamse kersen combineert met extra ingrediënten die de opname en effectiviteit van de actieve verbindingen versterken. Het recept dat ik voor Piet voorschreef was 1540 watermelon, inclusief het witte gedeelte, het vruchtvlees van 1 passievrucht, 6 Surinaamse kersen, in theelepel geraspte verse gember, een halve citroen en een snufje zwarte peper. Alle ingrediënten moesten worden geblend en onmiddellijk ochtends worden geconsumeerd. Weber verbetert de bloedcirculatie en versterkt de opname van voedingsstoffen. Citroen levert vitamine C, essentieel voor de aanmaak van collageen en vat. Zwarte peper bevat in minimale hoeveelheden piperine, wat de biologische beschikbaarheid van alle andere verbindingen verhoogt. Het resultaat was indrukwekkend.
Binnen 4 weken met de nieuwe formule meldde Piet een verbetering van 80% in zijn erectiele functie. Zijn vrouw, Lucia, merkte op dat het was alsof hij 10 jaar jonger was geworden. Piet's energie, vitaliteit en mannelijk zelfvertrouwen waren volledig hersteld, maar er is nog een dieper geheim dat het definitieve verschil in je leven kan maken. De 6e vernietigende fout. De rol van specifieke hydratie niet begrijpen. Een fout die de voordelen van dit fruit volledig kan teniet doen, is onvoldoende hydratie. Ik heb het niet alleen over water drinken, maar over specifieke hydratie die de werking van bioactieve verbindingen versterkt. Robert, 76 jaar gepensioneerde handelaar uit Amsterdam, volgde alle protocollen correct, maar ondervond inconsistente resultaten. Sommige dagen voelde hij zich erg goed, andere dagen keerden de symptomen terug. Deze variatie veroorzaakte angst en beïnvloedde zijn zelfvertrouwen. Tijdens een nader onderzoek ontdekte ik dat Robert de gewoonte had om overdag grote hoeveelheden koffie te drinken en weinig pure water dronk. Te veel cafeïne verstoorde de opname van voedingsstoffen en veroorzaakte een milde chronische uitdroging, wat de bloedcirculatie rechtstreeks zat. Ik implementeerde een specifiek hydratieprotocol voor Robert. Bij het wakker worden, voordat hij iets at, moest hij 15 ml pure water op kamertemperatuur drinken. 30 minuten later zou hij de fruitsmoothie consumeren. Gedurende de dag moest hij om de 2 uur een glas water drinken, maar nooit bij de hoofdmaaltijden. Bovendien adviseerde ik hem om functioneel water te maken. Voor de middag, een liter water met plakjes komkommer muntblaadjes en een paar druppels citroen. Deze combinatie levert natuurlijke elektrolyten en verbindingen die de cellulaire hydratie verbinden. Binnen 2 weken meldde Robert een volledige stabilisatie van de resultaten. De consistentie in zijn intieme prestaties verbeterde drastisch en hij voelde zich elke dag zelfverzekerd. Zijn bloeddruk normaliseerde ook en de kwaliteit van zijn slaap verbeterde aanzienlijk. Wijs keer met hydratie als je het belang van deze details die het verschil maken inziet. Adequaat hydratie is essentieel omdat stikstofoxide, de belangrijkste verantwoordelijke voor de erectie, een goed gehydrateerde celomgeving nodig heeft om te worden aangemaakt en correct te functioneren. Bovendien vermindert chronische uitdroging, mild, het bloedvolume en belemmert het de perifere circulatie. Maar bereid je voor op het 7e geheim dat wellicht het belangrijkste van allemaal is. De 7e cruciaal van het emotionele en psychologische het emotionele en psychologische de laatste van en misschien wel de belangrijkste is alleen het verstilke aspect van de intieme gezondheid behandelen en het emotionele en psychologische de 7e cruciaal van het emotionele en psychologische volledig negeren. Dit aspect vertegenwoordigt ongeveer 60% van de erectieproblemen bij mannen boven de 60 jaar. Het verhaal van Sef, 70 jaar gepensioneerd docent uit Rotterdam, is een perfect voorbeeld. Sef volgt de 4 maanden lang strikt alle protocollen en behaalt de 6 verbeteringen. Zijn bloedonderzoeken toonden uitstekende niveaus van alle markers voor vasculaire en hormonale gezondheid. Hij komt echter nog steeds met episodes van prestations die zijn intimiteit ondermijnden. Ik ontdekte dat Sef diepe, beperkende overtuigingen had over seksualiteit op oudere leeftijd. Hij geloofde onbewust dat een oudere man geen seksuele verlangens meer zou moeten hebben, en voelde zich schuldig over zijn verlangen naar intimiteit met zijn vrouw, Helena. Naast het voedingsprotocol met de 3 vruchten, implementeerde ik een programma voor mentale heropvoeding, inclusief specifieke ademhalingsoefeningen, meditatie gericht op mannelijk zelfvertrouwen en oefeningen in positieve visualisatie. Ik adviseerde Sef om elke ochtend, na het consumeren van de fruitsmoothie, 5 minuten diepe ademhaling en visualisatie te oefenen. Hij moest zich voorstellen met volledige gezondheid, vitaliteit en vertrouwen.
Tijdens deze oefening moest hij mentaal positieve affirmaties herhalen over zijn mannelijkheid en recht op intieme geluk. Het resultaat was transformerend. Binnen 6 weken had Seth niet alleen zijn fysieke problemen volledig opgelost, maar ook een zelfvertrouwen en zelfrespect ontwikkeld dat hij jarenlang niet had gehad. Helena merkte op dat ze zich getrouwd voelde met een volledig vernieuwde man, zowel fysiek als emotioneel. Laat me nu de praktische en veilige richtlijnen delen, die u kunt toepassen om al deze kennis te gebruiken. Complete protocol en praktische richtlijnen, gebaseerd op meer dan 2 decennia ervaring met de behandeling van mannen op oudere leeftijd, heb ik een complete protocol ontwikkeld dat u veilig kunt volgen. Maar let op voordat u significante veranderingen in uw dieet implementeert, vooral als u medicijnen neemt of reeds bestaande gezondheidsproblemen heeft, overleg dan met uw arts. Ochtendprotocol 7.ml/ml/ml/ml Masit minutem, medicijn Deze smoothie, minhef 50 sin smoothie, 50 deel, vruchtvlees van 1 passievrucht, 6 Surinaamse kersen, minhef therapel geraspte kember, halve limoen, snufje zwarte pepper, direct, na bereiding consumeren, avondprotocol, 50 sim.ml/ml, minhef stayvruchttijd, minhef stayvruchttijd, minhef stayvruchttijd, minhef stayvruchttijd, minhef stayvruchtvandernaamse kersenbladeren, indien beschikbaar, munt en limoen, vloeistoffen vermijden 1 uur voor en na de belangrijkste maaltijden, mentaal protocol, dagelijks, 5 minuten diepe ademhaling na de ochtendsmoothie, positieve visualisatie van gezondheid en vitaliteit, affirmaties over gezonde mannelijkheid en recht op intieme geluk. Wanneer je professionele hulp moet zoeken, het is essentieel om gespecialiseerde medische hulp te zoeken als een voorgeschiedenis hebt van ernstige hartproblemen, je medicijnen neemt voor bloeddruk of anticoagulantia, je pijn of ongemak ervaart tijdens seksuele activiteit, je geen verbetering ziet na 60 dagen het protocol correct te hebben gevolgd, je ongecontroleerde diabetes of andere ernstige metabole problemen hebt. Onthoud, dit natuurlijke protocol is een aanvulling, nooit een vervanging van adequate medische begeleiding. Aanpassingen voor verschillende profielen, voor mannen met diabetes de hoeveelheid fruithalveren en de bloedsuikerspiegel regelmatig controleren. Voor mannen met hoge bloeddruk, geleidelijk beginnen, de hoeveelheden wekelijks verhogen en de bloeddruk dagelijks controleren. Voor mannen met spijsverteringsproblemen, het fruit altijd met een licht voedingsmiddel consumeren, nooit volledig nuchter, verwachte resultaten en realistische tijdslijn. Gebaseerd op de ervaring met honderden patiënten, kunt u het volgende verwachten. Eerste week verbetering van de algemene energie en slaapkwaliteit. Tweede week verhoogde libido en interesse in intimiteit. Vierde week eerste verbetering in de erectiele functie. Achtste week consistente resultaten en hersteld zelfvertrouwen. 12e week geconsolideerde voordelen en gevestigde levensstijl. Fouten die je absoluut moet vermijden. Consumeer deze vruchten nooit als u medicijnen tegen erectiestoornissen gebruikt, zonder medisch advies. De combinatie kan een gevaarlijke bloeddrukdaling veroorzaken. Overdrijf niet met de hoeveelheden in de gedachte dat meer beter is. Het protocol is ontwikkeld met specifieke en veilige doseringen. Geef het niet op als u in de eerste week geen resultaten ziet. Het lichaam heeft tijd nodig om zich aan te passen en de noodzakelijke verbindingen te gaan produceren. Negeer geen waarschuwingssignalen zoals duizeligheid, hartkloppingen of enig ongewoon ongemak. Deel deze informatie verantwoordelijk. Als deze inhoud nuttig voor u was, deel deze dan met andere mannen die er baat bij kunnen hebben.
maar altijd met de aanwijzing om adequate medische begeleiding te zoeken. Intieme gezondheid is een fundamenteel aspect van de mannelijke kwaliteit van leven en zou geen taboe of reden tot schaamte moeten zijn. Reageer met transformatie als u vast besloten bent om deze veranderingen in uw leven te implementeren. Gevlekste quarter flexte, gedurende deze jaren dat ik mannen op oudere leeftijd behandel, heb ik gemerkt dat het verlies van intieme vitaliteit veel meer beïnvloedt dan alleen het fysieke aspect. Het heeft impact op het zelfvertrouwen, de relaties, het vertrouwen en zelfs de wil om ten volle te leven. De 3 tropische vruchten die ik vandaag presenteerde, watermeloen, passievrucht en Surinaamse kers, zijn geschenken van de Braziliaanse natuur die uw intieme gezondheid op een natuurlijke, veilige en effectieve manier kunnen revolutioneren. Maar onthoud, ze werken het beste in combinatie met een gezonde levensstijl, regelmatige lichaamsbeweging, voldoende slaap en verantwoordelijke medische begeleiding. Uw leeftijd is geen veroordeling tot berusting. Op uw 60, 70 of zelfs 80 verjaardag heeft u nog steeds het recht om u een man te voelen, om te verlangen en begeerd te worden, om uw intimiteit ten volle te leven. De natuur biedt ons krachtige hulpmiddelen, en de moderne wetenschap leert ons hoe we ze op de meest effectieve manier kunnen gebruiken. Laat schaamte of veroordelen u er niet van weerhouden om een volledig en bevredigend intiem leven na te streven. Praat met uw vrouw of partner over uw voornemens om uw intieme gezondheid te verbeteren. Zoek gespecialiseerde medische hulp. Implementeer de voorgestelde veranderingen geleidelijk. Onthoud, ouder worden is een privilege dat niet iedereen heeft, maar gezond, vitaal en met plezier ouder worden is een keuze die u elke dag kunt maken. Bespreek dit protocol met uw arts, deel het met iemand die het moet weten en begin vandaag nog aan uw reis naar een vernieuwd en volledig intiem leven. De transformatie begint met een beslissing, wordt voortgezet met consistente actie en consolideert zich met resultaten die je levenskwaliteit volledig veranderen. Je verdient het om ten volle te implement uw vergebogen look, jezelf op je reis naar vernieuwing en vitaliteit.